Wielst er nou haast starten we, denk ik. Ja. Maar daar schijnt er verwoenen om boord te wezen. De organisatie weet net precies wat er aan de hand is. Maar er is EHBO-neta. Ja, er is EHBO-neta. Maar de start gaat gewoon terug. Zorgen wij het scootje van Heerskop. Ze starten wel gewoon, heb ik het idee. Ik denk dat ze daar zitten. In de midden. Ja. Ze starten wel, dus het zit alweer op een lijn. Het is Gerrit Huisman die heel betiet is, liek het. Ja, en er gaat alweer een vlaag omheen. Dat een individuele valse start. En dan zien we even welk noemen dat is. Ja, dan is het graaien. Fjetje, ja, Gerrit Huisman, maar de Uterstreet. Die is de betiet. Hij kan mooi weer waarom. Hij had hoeft er nog net niet zo volle les van te hebben. Want hij wie al bij de onderste ton. Ja, en zeker die had al wel zien kijker omheen. Ja, die vertrouwt het net helemaal. Die denkt, ik moet maar weer even zeggen dat wij het net binnen. Maar hoe die dat kan betinken kan, want er loopt een heel vloot onder hem. Ja. Maar Tony Brundel, die liet het hier weer, liekers Juster, heel mooi onder de maat te komen. Bij de onderste tonnen. Hij kent het nog wel. Hij kent het nog wel. Ja. Ja. Het ieltje van Heeg of van Gaasmer, ik weet net waar het zien wordt voor de Gaasmer komt er vooruit. Ja, de Lietse Lies. Op de radio vertelde ik voor 1300 goenen in Jontjen zien kocht. Maar ik daarbij nog een ijzeren skip dat hij voor inruilen worden moest. Jonge Jasper, die is net zo mooi voort. Boppe in is startende elkje. Die ziet wel op het schot en dan hebben we straks zien hoe dat goed uitkomt. Ja, en dit is een noodgreep van vrouwtje Ozinga. Als je net goed starten binnen, dan mag gelijk zo snel mogelijk zien dat je die Sjoerd slag pakken kennen. Achter het veeldel en muziekje de vrije wind te pakken. Daar achter de woeste oren. Die gaat ik al hoe Sjoerd voort. Ik net zo mooi starten. De hele vloot. Ja, daar is de Sjurwe, daar is Gerrit Huisman al vanuit de street. Ja, je komt er nooit zo snel voor meer, maar... En ik de Lonneke gewoon weer in het vaarwetter naar die grote omvaring juster. Ik heb begrepen, ze hebben geen protest in Tjenne. En dat het hier helemaal geen doel aan wat betreft de wedstrijd. Maar wel qua verzekeringszaken. Dus dat hadden ze waarschijnlijk op een oren wie ze oplost. Ja, zeker. Heerskop luidt het opsluiten terug het Zwarte Wief. Die kennen het echt wij komen. Had vol vrije wien. En dan is het straks de Ulbeswaga zit er heel nog boppen. Wie net zo op tijd voort, maar luidt wel heel mooi heeg. Uit en thuis. Walter de Vries. Ik wil mooi voort. Ja. En Tony Brundel. Ja, het wordt pittig hier. Ja. Ken Tony Brundel, ja, die wordt straks wel door wien, maar ken die dan voor Walter de Vriesdel? En die Gielgoedskeef. Ja, de goede poesters. Jongen. De Utentuus luidt er ik nog aardig bij. Wat heger. En de Grietje Obers, Jetro de Wien, die zal dan achter de Utentuus del vallen. En daar ik de Emmanuel, Marijn Olschoorn. Ja, bakboord op de bovenste tonnen. We hadden van de week al een paar keer jongen. Dat is toch wel heel wichtig. Want je hebt hier niet een enkel rug. En als die hele klutenskippen er straks aankomt. En wat meer in het achterveld, Jester Maar. Middenmoot, achter in de middenmoot, maar we zeggen ze. En toch weer een mooie start. Ja, van Brundel. We hadden natuurlijk nog maar 2 wedstrijden gehad. Ja. En ze hebben in je minnen gehad. Ja, je hebt het gevoel dat je al heel lang onderweg bent. Maar dat binnen nog maar 2 wedstrijden. 2 wedstrijden. En ze hebben een 4e plakje. Dus voor hun is nog alles mogelijk. Maar zij worden ophouden door Walter de Vries. Die zit nog wat heger. En daar toch geen zijne draait. Die draait nou. En inderdaad, dat is je Tony Brundel. Die wil gelijk door wien. En die hoopt het straks hier eentje in te komen bij de bovenste tonnen. Prachtig cruiserak. Ja. Op de Tjoekomar, want ja, daar hebben we het nog net eens aan. Nee. We zitten de inhaalwedstrijd bij Echtnebrère op het Tjoekomar. Mooi groot wetter.
Ik wil wat ondieptes hier en daar, maar ja, hier hebben we mooi zien dat Tony Brondel toch volle hege luidt aan de rest van de vloot. Bakboord zwart een liets beetje in de onderen om wat contragewicht te krijgen, dat het gewicht zo leeg mogelijk blijft. Je kan er ook alle meesken op die kant te zetten om het schip wat oranje te houden, zo vlak mogelijk te zien. Ja, het nou weer een beetje ophellen als het kan. Zielt het wordt weer prachtig terug. Juist er al een hele mooie start, maar ja. Daar hier uiteindelijk neer te horen. Trouwens, de jonge Jasper, wie hem eigenlijk al voorbij doen. Dat hier nog wel een mooie street worden kan. Maar ja, als is verbrande turf zeker. Iedere wedstrijdzieler begrijpt dat geen gelijkwaardige omstandigheden voor iedereen wie. En dan is het altijd inderdaad wel sneu voorop lezen. En voor degenen die er, die eruit leiden, steeds maar mooi protesten wie het weer. Is het weer gunstig. Is het gunstig. Ja. En daar zeggen we, je rugst, dat is de Ulbeswaga. Even net alles bij Ulbeswaga al los om hem moer te houden. Ja. Hoe is dat voor de skipper om dan, het is soms balanceren denk ik. Ja, maar de scoorteman moet het vooral onvielen. En nou even Sjen, de jonge Jasper. Die had voorrang. Die komt weer Ulbeswagen, Sjen. Maar ken Ulbeswagen de voordeel? Nou. Het liep het, het vrieveltje wat, hè? Lonneke geeft er achterdeel, maar Ulbeswagen geeft er voordeel. Voor eerst liep je dit al hier helemaal goed te gingen, hè? Vrouwtje goed net uit te sturen. Nee, ze kan gewoon haar koers houden. Dus hier hij geeft gelijk door de wien. Ja. En zie ik het voor het onval. Ze kennen waarschijnlijk de tonnen bezielen, dus dan hoeven ze net verder. Maar waarom zet dan de Lonneke volle verder terug? Zeker Heerskop maat achter alles del. Die had een hele mene start. En dat is toch nog steeds heel tijd uw klassementsleider. Dat al is maar 2 wedstrijden. En wij weten ik net of dat nou maar die verwoenen om boord te krijgen hier. Want hij leidde bij die start al helemaal achterom. Hè? Ja. Even zien hoe dit al hier komt. Want deze club die komt helemaal die bakboordskippen zien. De Eeltje, ken die voor de jonge Jasperdel. De Grietje Obers. Ja. In ieder geval door het. Hoe komen ze dan op een set aan? En daarachter de woeste oren. En zit er dan een gotje tussen. Het zit de Grietje Obers die vindt het gotje. Nu maakt Romte Jan ik aan de Eeltje. Want die moet ik achter de set ontkennen. Het wordt wel lekker drokje. Ja. Maar ondertussen ben ze wel haast al hier hoe bakboord. En dan wordt het ietsje zever. Hebben we hier Ulbeswaga. Hij leidt net op kop, want daarvoor zit Tony Brundel nog. Ik het zwart helemaal contragewicht en daar hebben we het zwarte wie ook al. Maar kan zij de betonnen berinnen? Ja, nou dat is, denk het wel. Het is natuurlijk ook een beetje hoe de wienskifting is. Ja. En Walter de Vries, die maakt nog maar zien dat hij daar ergens een gotje vindt. Oei. Nou, we werden met ingehouden aan. Laten we even zien. We zitten weer op het puntje van de stoel. Hij gittelt door de wien. En ja, dat zullen de tonnen denk ik net berinnen. Maar waar hebben we Tony Brundel? En waar is die bleun? Ja, Daar is Tony Brundel. Nou. Ja, en die leek er zo mooi uit te komen. Maar het is toch de slag. En waar loopt het voorop? Min in de pool. Ulbeswaga. En dat we hier van de morgen op de radio. Sportieve revanche. Hij weet net eens maar de wedstrijdcommissie hoe er hier. Maar dat kun je het beste zien letten op deze manier natuurlijk. Maar wat goed. Ja. Ik vond hem, hij weer ziet gewoon helemaal. Hij weer net eens daar mooi op tijd bij de start. Nee. Maar hij loopt wel als allerbopperste. En komt hier gewoon goed in de street. En waar er helemaal alles vernield wordt, dat is daar bij de Uit en Thuis en die jonge Jasper. Dit gaat heel zwarte wief. Noteren we op plak 2. Ja. Is volgens jij er goed starten van de weekend. En iedere keer kon hij dat net vasthouden. En Walter de Vries. Die komt er wel goed bij. Ja. En dan maar Sjen, Tony Brundel, boven hem. En dan kun je toch Sjen.
Hoe je dan uitkomt bij die eerste bovenste tonronde, is zo wichtig. Want daar hebben we de jonge Jasper ik al. En die kwam ik net zo best uit de start. De Grietje Obus, een van de, hoe heet het, promovendi. En de Utentus, die beziekt het maar weer eens een keer mooi opstekken. Dat hebben we de hele weekend, jongen. Maar die zit het... Als ze dit redden, dan is het... Nee, die redt het net. Die zit het in de ton on. Nou, hij is een... Ja, ik ken het. Ja, die zit er toch echt in on, toch Eelke? Ja, die zit er echt in hoor. Ja. Ja. Maar ja, ja, ik weet het ik net, maar dat liep wel zo. Want de umpire had het ik jongen en ze stutsen al een handje op en die ging even op naar ronde. En daar Tony Brundel helemaal mooi starten, maar in de verkeerde hoek uitkwam en toen maar een heel soort orenskoetjes in de klins. Ja. En werkelijk haast als al de laatste. Ja. Maar Ulbes Waga die had gelijk een mooi gatje staan. Ja. En zelfs de Emanuel gaat nog voorbij. Tony Brundel en de Lietse Lies. Utentus op Nij om de tonnen. Ja, je wilt je rekening mee houden dat je meer vorig kampioen bent. Of zelfs in de KL dat je eens een keer kampioen was binnen. Er wordt strijden voor iedere meter. En ik de Lonneke, die kiest gelijk de hege kant. Maar zit ik te deunen op mijn koor. Gelijk een loefpartij. Tja. En dan zien we dat ze verder wien naar de poort daar gaan onderin van de op- en delbaan. En dat ze alle hier een eigen koers ziekje. De Lonneke, maar de Woestenhoorn helemaal bakboord uit. En Gerrit Huisman helemaal stuurboord uit. En jonge Jasper, ja, die had die oren, had al hier de fok te loert, zet het hier, de bomering. Want dat had die jonge Jasper net, die had natuurlijk beide de fok en de grutzeil niet in kant. En die had er een mooi gangje erop al die oren. Die gaat duidelijk harder. Ja, bak het ik wat meer meters denk ik, maar. En daar onderin tussen de Grietje Obers en de Utenstreet, daar loopt al een tonsje van de gate. En daar loopt de oren gele tonnen. Daar maakt ze niet aan. We zien intussen beelden van Jos Spijkerman, de skietsruchter. Die had een zwart-witte vlaag. Nee, ja, hij had hem wat vregen. Er is een protestwest. En hij zei van, ik heb geen regelovertreding geconstateerd. Geen straf. Dus dat is steeds maar, ja, je kan protesteren. Maar ik kan niks zien wat er fout gang is. Okay. Of ik had net zien. Nou, zo dat wij eens kunnen dat geval met de tonnen. Want ik heb net hier een rondje draaien zien. Ja, de Utentus is weer omgaan. Ja, is wel weer omgaan. Ja, net volgens mij wel. Ik zie ze. Maar dat zullen we straks zien. Ja, die is wel de had een rondje draait. Maar er is waarschijnlijk nog wat oorswest. Maar we zien. Afke Boven, die zit op het wetter. Die zit er volle dichterop. En die heeft meer informatie hierover. Nou ja, ik heb die in praat nu. De Utentus die had zijn straf in die naam, zoals Eelke zei. Die zei, ik ken een umpire, ik had zien, ik weet dat ik fout ben. Die had zijn rondje draait. Verder, wat ik je steeds ken is, ja, Ulbe, fantastische beelden nou van hoe hij waarop zielt. En daarachter het zwarte wief, ja, dan is het een heel veld wat... heel bot beziekerd nog naar farm te komen. Helaas, mijn scootjepoel van die het sjuk in het waterval, zeg maar. Ja, we hebben hier een analist zitten, die weet altijd alles. Hè? Dus misschien maar we die toch altijd als eerste maar die poel dwaalitten. En dan gewoon volg je. Dat wilst we intussen alles in pijs en vrij hoe de markt gaan joggen.
Maar er gebeurt nogal wat in die IFK-vloot. Nou. Daar hangt er al omheen. Want hier in de Rif van de Molen weer direct bij de Zwannenblom in. Ik had er Ja. iets mooi het strikken van de mast net goed ging. En de skipper ik een verwoening onderholen hier. 8 met hechtingen 8 hier. hechtingen. Ja. Een brand. Nou, bij heel bezwaar de Ja. eerste dag. Nou, dan Het juist is- er nog net te vierten, hè? Hoe heftig had dat al Al hier? die gang. En dan ik alweer EHBO bij Sikke Heerskop. Ja, het hoeft soms ik net heel verschrikkelijk te wijzen. Want ze zielen wel terug. Ja, Maar maar het is grut materieel en Het dat is, jouwt net mooi al hier, hè, nee. wat erop zit. nee. En het is, sommigen die hieren een scootje. En ja, die komen eens een weekendje van tevoren bij elkaar. En je dan maar zo'n ploeg het wet erop. Ben daar geen regels voor, maar als het net ergens on voldwaan uit zijn dan dat die scooteren origineel enzovoort heen en weer matten. Maar Nee, qua bemanning hoe je nergens on te voldwaan. Nee. Je kan je inschreeuwen en je kan meedoen. Ja, je moet wel een vaarbewijs hebben, want ze zijn langer dan 15 meter. Dus dat is dan een wettelijke een bepaling. verplichting. Maar voor de rest, ik ben daar geen regels aan verbonden. En ja, je moet er toch respect voor het materiaal, wien en waar gaan. Ik kom Ja. maar zo'n skip. En verstaan ervan. En verstaan ervan. En ik sta maar even mooi te zielen. En ja, en als je het maar die hudde wien, ja, dan is dat toch wel heel een prachtig Oh, plaats wat hier. hè. een prachtig beeld is dit. De Ilkje 2, In de midden. Walter de Vries hier links in beeld en daarachter de jonge Jasper. Ja, hè, die is er dan ik alweer mooi bij. Hè. Ja. We zeren al dat die gewoon een minnenstak hier, gelijk voor een oren. En dan er toch weer heel mooi bij komt. Ah, en je mat er wel naar de sportschool, denk ik, hè, om dit werk te doen. Ja. En dit ben ik man, die werd er van trop bieten. Hè. Die, Ja. En er zit ik wel wat gewicht in over. Die kind Ja. dat helmhout. Maar dat is in zulke omstandigheden misschien ook wel zwier, of net? Het Zwarte Wief zit er trouwens wel weer tegenop, hè? ja, die zit er, dat is dan weer het mooie van zijn op- en delbaan. Voor de wien kun je weer heel mooi dichtbij komen. Nou, we stellen Sjen wat het Zwarte Wief dat hij een beetje het lek boppen had. Want starten iedere keer heel goed. Maar witte hun plakje net te horen. Maar voor eerst liep het dat goed te gaan. Ja, en ik de baan, ze bleven ermee bezig. En dat is ik altijd een compliment waard. Ja. Het is Walter de Vries die de orentonnen kiest. En alle oren kiezen eerst de stuurbootslag. Nou, dan kunnen wij straks mooi eens even Ja. zien wat het oplevert. We zeggen dat bij Tony Brundel, dat die we hier nou zeggen, dat dat Die het net mis. goed uitpakte. Nou, Nee. dit is vrouwtje Oorzinga trouwens. Ziet zijn achterkant, Ja. de crisis. Die Hier lijkt is wel het er wat een op Tom beetje Brundel, Tom ja. Brundel. Ja. Maar, Ja. Maar dan hier Tom Brundel wel op het verkeerde plak zitten. ja, denk ik. ja, ja, Hè? nee. Ja. Dus vrouwtje Oorzinga zit er ook mooi bij. En hier komt de middenmoot. Zeker Heerskop. Nou, ik om de tonnen. Gerrit Huisman. Maar de Gerrit F Huis- duurt de street. Ja. Zwarte Wief is door de wingong. Niet kiest een orenslag. En hier alles weer bij elkaar in de buurt. En Duurt de street, die moest even om. Maar die komen toch aardig weer bij. Ja. Als het slagen weer een hele mooie start best. Ja, Maar ja. dat is sowieso seniorwerk, die start liep het meer. Ik vind dat ik alle keren weer grut respect hoe ze dat precies timen kunnen. Ja, dat is echt trainen. Dat is echt oefening. Om precies in te schatten hoeveel meter. Ja. Ja, de kampioen van Vlieden hier. Ik nog net heel Get ik net heel meer, man. Nou ja, ze wonnen de eerste wedstrijd. Ja, zeker. Dat is En weer. dat- Laten we dat en net we hebben vieren nog natuurlijk. Hè. 2 wedstrijden aan. Ja, ik ben al nog een paar wedstrijden waar het wat minder ging. Maar inderdaad, ze wonnen de eerste wedstrijd. In strijd met de Emanuel. Ja. En die tik Biden werden oren koers kiezen. En hier een protestvlagen Bij de Woeste Hoornen. bij de Woeste Orne. We hebben net niet idee waarom. Misschien dat dat aansteven uitzacht wordt. En ja, zo valt er net zo vol hoe te zezen, hè? Van hoe komen we uit? Nee, het is
Sjugge dat Ik zei Ulbeswagen dat Ulbeswagen. een hele lange slag hoe stuurboord maken had. Nou, hoe bakboord. Zult dan de tonnen onrinnen kennen, denk ik. En dan zien we straks zien, want de krijgt de fok nog net helemaal aan. Dus zie ik het heel heeg voor te komen. Maar het is Walter de Vries die gelijk de oren poiten pakte. De tonnen van de oren poiten. En dan is het straks een keer goed die daarbij uitkomt. De sportieve revanche zou het eventueel wezen van Ulbeswagen. Die behoorlijk lulk is over het feit dat hij dat protest onder de broek kregen heeft. Of de straf kregen heeft. Ja, maar ja, er is een arbiter. Hè, de scootjerjochter. De varende scootjerjochter. Ja. Die iets constateerd had. En al heel onafhankelijk. De jury er ik nog een keer naar. Dus er zijn 2 autoriteiten die dat beoordelen. Ja, en soms is dat ik wel eens een keer. Ja, zit het op het randje wel of net. En ja, er is geen willekeur. En zo viel hij het wel een beetje. Ja, hij viel hem achtersteld Ja. daarin. Ja, of dat ze op een loer hè, steeds Het maar. is een hele bolle fok. Dus als wat meer maar wat lichter waar wat beter. Zit ik een heel soort trillen in. Dat, normaal zouden je zeggen, ja, heel soort verstoring in die fok. Maar als je dat onderste flap, die doet ik haast niks. Maar hij traint erop als ongelooflijk. Dat, En Ulbeswagen, ik al zo lang in die scootse verhaald. ja. Hè? Je hebt iets skipper op het Leeuwterscootje. Nou ja, er helemaal in die vrouw gerut worden natuurlijk. Hij weet van jong ze gewoon niks over wat scootjeszillen is. Of had nog nooit wat over dingen steeds, maar Nee. als ben al mooi. Dat zit in de Haik genen. mooi en paken mooi. Ja. Zo'n Willem dan op het Leeuwterscootje. Ja, en die hebben het onder controle. Ja. Bleef om Hindersen. Dus als die geen rare dingen doet, alhoewel de zei het ik hè, van het kind in Deze baan ben je deze nog- baan kan het alle kanten op. Ben je nooit zeker. wist, maar Nee. ja. Ga je dan al je voorin lezen, dan is het natuurlijk wel wat makkelijker dan je helemaal achteruit Ja. komen. Maar het is net zo dat je dan maar even, als je achterin lezen, nog alle kansen op de eerste plak had. Dat zei dan ik weer net. Jonge Jasper Ikkel, bakboord. Zwart wief. Het zwarte wief rechts. Ken een aardig stukje heger. Gong ik wat jetter door de wien. Had er een hele mooie slag te pakken. Sjugg eens even. Wat een verschil in hichte. Ja. Hoe dicht hij bij de jonge Jasper komt steeds maar heen. Hij looit ik volle heger. Maar had een hele mooie vlaag even te pakken. Ik een soort snelheid. Nou, moet er weer een beetje afsturen. Links is weer een beetje gelijk. En dan krijgt er weer een vlaag en dan kan er weer in opsturen. Jede Emanuel en Tom Brundel met Lietsvlies. Marijn Olsthoorn op de... Maar die leest al een heel eind achterin. Ja. Ja. Oh. En Tom Brundel liek zo'n mooie start te hebben. En dan ben we benijd dat het zwarte wief de ton in één keer berinnen kent. Want die Dat wie- weten we heel gauw. En dat weten we heel gauw, want die wie al heel eind. Nou, dat ken nooit, nee. Dat ken net. Want deze ben er vol of je de trossielt. Nee. En ik ulbe, dat is ik de vraag, want zeker Heerskop is vol of je de trossielt. Die loopt erachter met het compleet witte tuig. Dan zou of Ulbe te skraal wezen, of zeker Heerskop te volle meters maken. Ja, maar we weten het gelijk. Maar dan is zeker ik weer heel goed vooruit kwam. Het is nog even de vraag natuurlijk. Ja. Het is de afstand hoe dat maar de oren is. Maar dan liep het er toch de berader bij te wezen. Daar het
kunstmatige eilandje dat een aantal jaren in hier in het Tjoekemaar bouwd is. En Ulbe die maakt nog een slagje mooitje. Die gaat nou door de wien. Helemaal geen ramp, want hij looit voorop. En dan ben ik benieuwd dat er gewoon in één keer die slagmaatje kennen. En zo weet je in elk geval dat je net de volle meters maatje. Want op zo'n grote afstand precies dat uitpeilen. En dat had zeker Heerskop ook goede dingen hier. En dan komt die straks aardig dicht bij deze kopgroep. Ja, Wiels is eigenlijk zo beroerd uit die start kwam. Ja. Die ene die komt er heel mooi uit en eindigt beroerd en de andere... Maar het is een heel lang rak. En ja, als ze dan zeker Heerskop zo'n echt zo'n vrije slag maken, dan wordt dat skip enorm snel. Ulbe Zware met Rodewien. Nou op de bopperste tonnenhoorn. En die noteren we weer op in Ja, Simone. die kennen we weer... En ik heb zo'n vak gevoel dat hij dit ik net gauw uit handen aan zal. Nou, we zullen zien wat in gevoelens door, jongens. Ja, op gevoel maak je ik zie het toch? Jazeker. Ja. Zeker Heerskop komt er een bakboord aan. Oh jee. Die zo, ja, oh jee, die had varang. Ja, die heeft varang, maar ja. En die krijgt hem heel mooi. Ja, en die bliksem. gaat hier echt in één slag een heel aantal scootjes voorbij, hè. Walter de Vries met erachter del. Jonge Jasper kende net voor del. Dan moet je wel op tijd wat al horen. Ja, dat was een oude bij, vrouwtje. Dan maakt het zeker Heerskop hier een prachtige slag. En let me net vierde, de leider in het klassement. Want Nota, die zielt nog een derde plakje daar. Het zwarte wief, dat ziet er nog voor. En slaat gelijk ik een gatje, want die oren moeten nog een keer door de wien. En dat is dan vol skipperskunst, Ja. zeggen we dan. De jonge Jasper komt er wat minder bij. Zeker Heerskop, nou om die bopperste tonnen heen. En daarachter Ja, zit de jonge Jasper. had nog vrije wien, dus Ja. kende Tom berinnen. Ja, Maar loopt straks wel weer boord om boord met de Eelkje en mooi de Walter de Vries. Die hier die orenslag maken en ja, die komt dan toch ietsje minder uit. Al zit er natuurlijk nog heel dicht bij de jonge Jasper. En Hoyt Siepmeijer die shirt dat het goed is. Allereerst dat ze de tonnen berinnen kennen. Zij wil natuurlijk nog wat vooruitzielen. Daarachterin, daar gebeurt ik weer van alles. ja, de Uterstriet met Gerrit Huisman. Oh, die zit er nog weer achter. En Ja, maar die had toch weer even een peer plakt. Wils de Utentuus het nou wel weer moeilijk had om de tonnen te berinnen. Hier is Gerrit Huisman. ja, Ja, en dat ben ik al je scootjes die... Ja, het ben dan natuurlijk nog maar 2 wedstrijden. Maar Ja. ik voor de degradatiestrijden is natuurlijk in de IFK's ik altijd nog een wedstrijd in een wedstrijd. Hey, Jester, maar... Oh. Ja, die slag het ik net om voor u te komen. en hier de Lonneke Juster zeggen we dat het zwut toch wel aardig spancière wie. En de vrouw die behoorlijk schrokken binnen, maar ze zitten gewoon weer op haar plak. Ja, zeker. Even een paar pilsjes, Juster, zeggen we. En ze binden we bij. En ze binden weer bij. Maar dat is wel schrikken dan, hè? Ja. Maar laten we het even naar de kampioen van Vliet Nierha, Gele Tadema. Die Ja. kwamen ze correct als 11e bij de eerste tonronding eromheen. Hè. En die zit nou echt met Tony Brundel op het allerlaatste plakje. Ja, Daar gaat het nog net helemaal goed.
Maar hier de zet van Zwaga. Die kan even bijkomen in het Vaderwiense rak. Nou, hij ook al wat een tussenstanties van de tonnenronding en Simone. Of moet ik hem even voorlezen? Ja, dat al maar even. Oké. Nou, als eerste om de bopperste ton, dan is daar Ulbe Zwagem binnenkomen op het tweede plakje. Jaap Hofstee, derde Walter de Vries, fjouwer Jeroen de Vos, 5 Vrouwtje Ozinga, zo is Arjen de Jong, Wietske Heerschop als zonde, 8e Gerrit Huisman, Jochen Sikke Heerschop, Sinjen Florian Zwart en op de 11e plak wie het dan Gele Tadema. 12e Jilles Banstra, Tretjen, Klaas Cuperus, Ron Sieperda, Marijn Olstoorn en Tom Brundel. Maar er is nou alweer een nieuwe staan aan de gang. Want dat wie zeker weer treden. Ja, nee. En dan hebben we toen zeker Heerskop van de Wilde Wietse. En we hebben het er al gehad. Er wie een verwoenen onboord voor de start. Afgeboven, daar wist er meer over, hè, wat er onderhand weer. Ja, er is hier van de Manning die had een slinger op een hoorn gekregen. En die is door de EHBO-post naar de wal gebracht. Want die matte mij naar de huisarts. Waarschijnlijk is het zin dat het een breukje is of een kneuzing. Maar het in elk geval was zaak dat hij even naar Sjoen waard. Dus die is nu naar de wal. Al werden verwoenen in de vloot. Ja, de slinger dat is die wordt broekt om bij de lier. Meestal er zit een jaagchill aan. En dan kerst ik de klap van de jaagchill krijgen. Er zit een pal op dat hij net het zeil weer net naar beneden gaat als het hem naar onderen gaat, als het hem omheen draait. Maar als die paal er even afzit, ja, dan krijgt dat jaagschildje in de hand doen. Maar ze had soms ook wel een losse slinger die ze alleen nog voor de fokbroeken. Okay. Die zetten ze erop. Ja, en die zit er los op. Ja, en als die dan even los zit, dan, ja, dat is een enorme klap. Ja. Vroeger moesten die auto's om een slingerie. Een mooi staat voorop. Nou, zij moest maar vergelijken. En dat die soms dan één keer compressie kregen. Dan begonnen die dingen in één keer wiel te slingeren. Ja, en dan krijg je ze meestal op een pols. En dan, ja, dat is... Maar zo gebeurt er nogal eens wat. Ja, Hè? het is nou, Kees Sjen, dat het altijd een opletten is. Ik maar die fokken loerten. We zien al hoeveel spanning daarop zit. Hoe krom ze staan. Die dingen die hebben van de week ik jongen. Dat die gewoon brekken als lucifers houdt. Als er correct even verkeerd de wind erin komt. Ja, het Zwarte Wief. Ja. En dan pak ik even een oren tussenstand. We nou even een lietse correctie op zijn correct van de tweede boppenboei. Wie Ulbe Zwagen in 2 Jaap Hofstee, 3 Sikke Heerskop, 4 Vrouwtje Ozinga, 5 Jeroen de Vos, 6 Walter de Vries, 7 Wietse Heerskop, 8 Gerrit Huisman, Jochen Klaas Cuperus en 10 Jilles Banstra. En op de 11e plak de Grietje Overs Arjen de Jong, 12 Florian Zwart, 13 Ron Sieperda, Gele Tadema als 14e, 15e Tom Brundel en als allerlaatste Marijn Olstoorn. En dat zijn 3 voormalig kampioenen achterin. En het lijkt al je zat dicht bij elkaar, heb ik het idee. Ja, Ze zijn goed om elkaar wegen. En het is ook heel bijzonder dat je ziet dat het ene daar het skip heel goed rent en de andere daar helemaal niks tot. Ja. Maar dat is geen kwestie van geluk, neem ik aan. Dat heb ik mooi oorzaken te krijgen. Ja, toen wil ze toch iedere keer wel nou ja, redelijk hetzelfde winomstandigheden. De eerste keer weer wel volle hudder, maar iedere keer wel een goede wien. Hè? En ze kiezen beide de eerste bakboordtonnen van de Poitre. Zowel Sikke Heerskop als het Zwarte Wief. Dus blijkbaar is dit de hoek. En daarvoor zorgen we Ulbe. Ja, en Zwaga. dan zorgen we dat Die de tonnen goed rond. Want zij moeten al gast in de wien opsteken om vrije wien te krijgen. Ja, zeker ziet zwart voor het Zwarte Wief.
Ja, oh ja, wij zeggen dat alles een logisch dingetje. We er even op een vingerstikje. Het is Sikke Heerskop is dus het Zwarte Wief. Ik al voorbij. Dus die loopt nou al op een tweede plak. En je Walter de Vries. Diet. Ben voorbij. De Ilkie 2 is. Ja. En de jonge Jasper. Die ziet nou machine draaien in het oren raak ik heel dicht bij elkaar. Maar het is nou duidelijk dat Sikke, ja, dat is voor mij een minder start. Toch je weer heel mooi naar voren kwam. Ja. Daar is de jonge Jasper, die zie je dus nog wel even voor Walter de Vries. Maar voor de eerst is er geen ingen haast die deze ton uitziet. Of is het dan Gerrit Huisman die dat wel doet? Ja, die is de eerste die deze... Nou ja, misschien moet je wat beziekje toch? Ja, daarachterom varen heb ik niks, maar... Nee. Maar ja, hij komt direct het niet zo gelukkig uit, want daar zit een Grietje Obers ik nog. Ja. Wil ze er alle vrijheid hier bij de orentonnen? Ja, dan komt er onder het orenscootje te lezen. En hier de beter even Remy kennen. Of hij moet hem nog correct achterstekken kennen. Nee, dat ken het meer, denk ik. Nee, dan kom je net mooi uit. Dus minder slag. Ja, dit is een... dan wil ik toch dat hij alle rond de wol hier bij die oren boeit. Florian Zwart, zeggen we er even bij komen. En hier, ja, Jester maar. Jaap Hofstee. Hij zei het bij de eerste wedstrijd al. Hè, van Nou, dit is net samen. Jaap Hofstee. Gele Tadema. Oh, Gelle Tadema, excuses. Die zei van, ja, ik hier alweer nog net sa. Nee, net alles op zijn gong toen de eerste wedstrijd al hut zijn. Ja, maar ze terug maar het werkje met name. En wat gebeurt hier nou weer? Is weer de Utentuus die een gastje ziet, maar die de verkeerde kant van de tonnen pakt. Nou, denk je, maar qua ton alles mis. Ja, dan maar naar de orentonnen. Waar is die ton, zei hij. Ja, dit eigent ik nog net als een geoliede machine. Nee. En dan gaat de KL er ik nog weer tussen. Ja, dan lees je weer haast achterom. We zochten tussen te komen met God waar dicht houden. En dan met je de noemer lijst. De KL, de Emanuel, er ik nog weer tussen litten. Ja, dan gaat het net goed. Nee. Wordt er dan een hoop skolden op boord, Ilke? En hier trouwens, ik werd de scheidsrechter die het op 100 plakken tegelijk is. Of is het gewoon en weer terug? Ja, ik zie lezen nou wat 40 uit elkaar, dus het jet wat rustiger voor hem te worden, maar hier de nummers 2 en 3. Ja, Sikke Heerskop, die het echt weer, ja, eigenlijk ongelooflijk goed zielt. Ja, absoluut. Hij had nog een bezwaren van begin op kop, maar hij had echt nog een heel soort inhelimatten. En nou ben ik even benijd hoe, als ze nog dichter bij Ulbezwaren weten te komen. Kop. Hoe krijg die in? En niet tussen keer wij ik nog de orenklassen bedel, want er is ik van de Moon al zielt. Ik pak eerst de B-klasse. De uitslag Joert van op de Tjoekemaar bij Ichten de Bregen. Pieter Jilles Tjoeker, Woen van de Moon. Daarachter Simon Kalsbeek, Hartman Witteveen waard redden en Sietse Broersma vierde. Wietse Banstra waard vijfde en Erik Jonker zegde. Dan Daan van der Meer, Rijn Wieber-Leenstra, Bas Krom. Tiende Remy de Boer. Of de Thomas de Boer. Die zit altijd wat bij elkaar in de buurt, heb ik het idee. Jeroen Sietsma, 12e Jan Overwiek, 13e, 14e Simon van der Lingen en Koos Lamme weer laatste. En dan pak ik even het klassement
Pieter Jilles Tjulker stiet op het eerste plak in het klassement met 3,6 punten. Op het tweede plak Sietse Broersman met 12. Tredde Simon Kalsbeek met 15 punten. En vierde Hartman Witteveen 21 punten. Pieter Jilles Tjulker die rint er wel behoorlijk uit. Wilst wij in beeld zorgen dat Ulbeswaga heel mooi op het eerste plak leidt. En dat nou twee echt hele minne wedstrijden voor haar. Dus dat zal een goed gevoel aan daar op het scootje, de waakstom. Ja, ik hoop de knop om. Hè? Want natuurlijk, je kan dingen gebeuren, weet net meer eens binnen. Maar als dat alleen nog maar als dat in je zitten bleef, dat je alleen maar daar maar ingevuurd binnen. Ja, dat is ik net. Dit is een betere manier om je gelijk te halen. Als je dat vindt tenminste, dat je onrucht aan die is. Sportieve wraak nemen we dat. En wil zij op waai binnen naar de bopperste tonnen. Doch ik de klasse C, gauw even. Henk Rechts, woen alweer. Harmen Brouwer, tweede. Steven Siesling, tredde. Mark de Koe, vierde. Tim Roosgeurius, vijfde. Paul Wassink, wat zegde. Jan van der Veen, zonde. Kees van der Kooi, achtste. Gerrit de Vries, negende. Bouke van der Vaart, tiende. Alisa Stekelenburg, elfde. Kees Riesebos, 12e. Jellebekma, 13e. Jitske Visser, Ina Leeste en Floris Bottema. Wat laatste hier van de morgen op de Tjoekemar. En daar pak ik nog even de eerste rijen in het klassement erbij. Wiels de Tonne heel dichtbij komt voor Ulbeswaga en zijn bemanning. Henk Rechts, 4,7 punten is de koprenner. Volgetrog Harmen Brouwer. We hopen voor Harren in elk geval dat ze er morgen ik weer goed bij binnen. Want ze staan mooi in het klassement. 7,9. En dan Steven Siesling, tredde met 15 punten. Die wordt wel op een hoed zitten. Terug Paul Wassing trouwens, met 18 punten. En ik Mark de Koe met 18 punten. En daar komt Ulbeswaga on. Maar we even het wetter weer er niks te melden. Ulbeswaga giet als eerst om de bopperste ton even zijn krekken. Elke liek het wel dat het zwarte wier wat dichterbij komt. Of we tochten dat. Maar je blikt eigenlijk van net. Nee, het is, zij houden een mooi god. Ik heb het idee dat het god wat grutter wordt, ja. En dat is ook heel wichtig. Even een mooie steunen helpen aan het helmhout om eromheen te komen. En zelfs nog scherp eromheen. Ja. Wielsje Safir voorop lezen. Maar je mag scherp blijven. Hij maakt het een heel groot gatje. En ik benijd hoe het zwarte wief maar zeker heerskop uitkomt. Ja. Want het liekt het erop. Of is dat is Walter de Vries zeker, ja. Nee, dat is zeker heerskop is Jurjochs. Ja, daarachter zit Walter Vries. Daar waarachter, maar die zit, die maakt nog een slag mooi. Wils het zwarte wief, nevens mij, de Ton Loor in de ken. En dat hield ik voor die oren erachter. Ja. Ja, nee. Nou ja. Nee, het maar. Zeg het maar, dat kan het al een hele skifting komen. Wil hij hem nog redden? Nou ken ik hier een enorme skift op bij Ignebregen. Maar dit, nee, hij geeft zelfs een beetje negatief, zoals het dan niet. Hij verder van de ton af. En dan komt er ik nog een stuurboord straks bij die orenscootjes daar. Ja, hij kan je beter net ledder haaien. Nee. Daar zal de grif voor Del kennen. Maar het is Jaap Hofstee die zijn plakje weer ompakt had op zeker heerskop. En zij bleef dat dan toch een mooie street. Ja, en het wil toch zeker eigenlijk een beetje de regie in hand hier bij die orenslag. Want hij laat er duidelijk boppen. Maar is dan te betiet Trodewien gegaan. En Hofstee had de hele slag in één keer trom maken. En dan had dan 2 keer Trodewien minder maken. Wat een mooie oerstroeper gewoon. Ja, zeker. Keurig in het bloeske. Zeker heerskop. Ja. En daar is Walter de Vries ook al.
Die zielt ik best. Ik dit hier weer in een grote aankomen, hè. Die is ik promoveerd. En ja, jij het er misschien niet in. Had er een keer een invaart is zelfs een keer kampioen geweest. Maar ja, je bent toch weer op naar een A-klas. Ja. En ga het duidelijk weer de lijn die boppen te pakken. Wil ze jarenlang. Ja, maar minder gong en minder gong. De Ilkje die met achter de jonge Jasper Del. En hier wordt het straks ik weer even spannend. Want er komt weer een heel soort dicht bij elkaar. De Grietje Obers. Ken die voor de Woeste Oornedel. Van die Ores heerschap. Dit gaat keurig. Ken zij al te rode win. Want daar komt de Grietje Obers hoorn. Ja, de Robben bakboord. Ja, dit... Oké. Dan gaan we weer. Dit, hier is genoeg ruimte voor hun om te reageren. Wutger ik erop. Zij in de achterdel. We hopen dat er een god zit. En dit gaat al heel goed. Jacob Huisman. Ja, de zoon van Gerrit. Ik verspreek me iedere keer. Ik ken het net. Jens en Jacob vinden, dan komt dat net uit je... Zolang als het maar net Jopie makkers. Nee. Dat is dan weer de height. Ja, dat is de height van de man. Of, maar prachtig, mooi. En de paken neem ik aan. Ja, de paken van. Ja. De beroemde voddenkeerpman en schilder. En Jacob had nog geen eigen museum. En dat is in height wel. Dus, maar wel een museum als koetsjes. Ja. En zorg eens even het wetter uit de... Hier Klaas Couperus met de 6 gebroeders. Ja. En Makkem. Het is al hier verschillende benamingen. En hier. Wietse heerschap. Takom hier op de Wilde Wietse. En heel viervoet is Ulbeswagen al lang onderwijs in het Vaderwiese rek. En daarachter. Ja. Zwaga is los. Ja, de beer is los, Ja. zeggen we dan. En Afke Boven, die het een verhaal hoe de Wilde Wietse en wij zijn gek op verhaal. Oh, het is zo'n spannend verhaal. Nee, nou ja, ik wil eigenlijk gewoon even taaiekje dat in die Wietse dus op de Wilde Wietse zien gaat. Maar hij zei het in zijn heid alles best. Ik wil heel graag op dat scootje. Maar ik ga je net op een scootje zien dat mijn eigen naam had. Dus de Wilde Wietse wordt Takemir de Woeste Oorne. En dan komt er nog een Engels scootje. Daar ben ze echt nog op ziek van naar een naam. Het kan best wezen dat de Wilde Wietse dan de Woeste Oorne wordt. Maar wat wordt dan dat nieuwe scootje? Nou, de dochter van Sikke, die begon ook al wat te mopperen. Want die zei, ja, mijn broers die hebben nog een scootje met een eigen naam. Ik heb helemaal geen scootje. Nou, zei Sikke, doe als die hier net interesseert wat scootjes zien. Doe wie is liek als die mem een basketballer op niveau. Had nevens meer in het nationale team zitten. Maar goed, die had een paar keer opereerd west. Is daarmee ophouden met basketballen. Dus ja, die wil nou eigenlijk ook wel scootjes zielen. Dus er is wat argwaarsje in de familie. Want krijgt ze nou eindelijk een scootje met haar naam? Of toch net? Dit zijn wel verhalen die moeten we even in de omgaan laten, Ilke. Intussen, En hoe heet die dochter? Ja, Dat moet ik heel even waarom. Iets met een E en een L. wilst wij intussen, Jo zeggen net in beeld, nou krijg wel al op ziek weer naar de vlaggen die de scheidsrechter Jos Spijkerman luts. En dat is dat een blauw-witte vlag? Green? Nee, dat is een groen-witte vlag. Ja. Dat is, er is een regelovertreding, die had hij net constateerd, steeds maar. Dus er had hij een protest erop, die had hem erbij vregen, Ja. scootjes. Dat is ik nog even een liedse uslist. De scheidsrechter kan net samen straf nu delen. Wolle, dat is op een tonassist of wat ik maar net een foute manoeuvre skip. Nee. Alleen als er een protestvlag gehezen wordt van een van die beide skippen,
dan moet hij wel een oordeel vellen. Ja, ja, nou, en absoluut. daar snijden Ajax Ulbezwaag hem dus maar in de vingers. Want hij die reerde vlagen net Lutsen van de weekend. Dan hier vrouwtje ik net Lutsen denk. Want wie ik wat in de veronderstelling. En dan weer er geen uitspraak geweest. En dan hier de Trossiele kennen. Nou, ja. Maar hij mooi alleen nog maar een vlagen hiezen als er de skippers erom vregen, zeg maar. Die een protest. Als er appel die een als er appel is, ja. als er protestvlagen. En hij deelt net zelf, hij zei net zelf ook dat we buitenboord stuurboord op is het fout. Nee. Intussen kunnen we even op een rietje zetten hoe het er bij die boppen boeien. Ulbeswaga, nou dat maar duidelijk wezen kan. Daar als eerste omhinnen. Als tweede Jaap Hofstee. Tredde Sikke Heerskop. Vierde Walter de Vries. Als vijfde kwamen er omheen Vrouwtje Ozinga, Jeroen de Vos, maar de Ilkje Twa als zegde. Gerrit Huisman als zonde, achtste Arjen de Jong en Klaas Peres wie negende. Wietse Heerschop kwam er als tiende omheen. En dan Olfde Ron Sieperda, maar de Ale Tom Brundel als tolfde. Tretjende Gele Tadema en Marijn Olsthoorn wie vijftiende. Jilles Bandstra, en Marijn Olsthoorn 15e, Jilles Bandstra 16e, Florian Zwart. Dat wie de situatie bij de bopperste tonnen. Ja, dan is het toch Jilles Bandstra die wordt er helemaal terug in de zakt. Hè? Want die, ja, is weer nou net helemaal vooral, maar kwam toch de eerste boeironding als Alfde eromheen. Maar die kennen tussen het geweld net on. En dat geldt ik voor Florian Zwart. Maar ja, die zeggen we fout een maatje. Wils, ja, dan heel soort scootjes voor de wienvaren. Daar onderin beeld de oren nog weer in het kruisrak zitten. En het is alweer actie. Even de gijp. Iedereen bukken. En de loert naar de andere kant. En als je dat in een goed ritme doet, dan hoe je helemaal geen tijd te verliezen. De Ale. Het is net de haven Heerenveen. Nee. Maar van Heeg, er binnen al wat die uit deze hoeken waar komen. En dan hebben we de Gaasmer. En dan hebben we de Eeltje 2, zielt ik voor Heeg. En dan de Ale. En intussen, ik heb de BSC-klasse heb ik al even de mensen melden. En nou zal ik de Lietse Ader ik nog even bijpakken. Andries Brouwer woont daar van de midje. Sander Meter waar tweede. Harm van der Weijden tredde. Henk Frankena vierde. Martijn Kleintjes vijfde. Age Bandstra zegde. Zonde Sikke Tegelaar. Achtste Chris van den Berg. Tjibbe van der Veer negende. Pieter Jansma tiende. Gele Postma elfde. Johannes de Vries tolfde. Herke Boskma tretjende. Jochem van der Vaart viertjende. Hans Brakke vijftiende. Bernd de Kneut zestiende. Koos van Drunen zandjende en Brand de Vries die waard achttiende. En dan pak ik ik even het algemeen klassement erbij van de A klein zat hij neemt het. En dan kunnen we zien dat Andries Brouwer 4 boppen onstiet maar 4 op een zandpunt. Henk Frankena volgt met 20 punten. Tredde Martijn Kleintjes 20 punten. En dan is er een gotje van 2 punten met Pieter Jansma. En daarna worden de gotten alleen nog maar Grutter. Dus hier gaat het om die top 3. Andries Brouwer, Henk Frankena en Martijn Kleintjes. Dan ben we hoe de orenklassen in elk geval helemaal bijpraat. En ja, Elke, we hebben dit is de inhelwedstrijd. Er is nog een wedstrijd die het inhellen voor de mat, die van Juster. Ja, wij konden dat nog net echt duidelijk krijgen, hè? Hoe dat nou eigenlijk ziet. Want je kan in principe jongens ik nog inhellen, of net?
zij zouden gewoon 2 wedstrijden je het achter elkaar zullen kennen. Ja, omstandigheden zonder ik goed van wezen, maar ja, dat is denk ik toch al wat te snel gegaan voor de organisatie. Maar het hoeft net natuurlijk. Nee. Want wanneer is een Nou ja, ze kennen kampioenschap na geldig? 4 wedstrijden haast een gildig kampioenschap. Ja. Dus, maar ja, nou wordt het waren al wat minder de laatste dagen. Nou liep het de wol dat het goed zielbaar was. Dus ja, maar dat maakt het niet uit. Dat ruimt me. Dan keek een wedstrijd in Heli natuurlijk. Ja. Maar ja, er is hier wel mooi romwetter om dat te doen. Bij Lemmer is het al hier toch in de baai wel wat krapper. Dus ja, misschien krijgen we morgen nog een inhaalwedstrijd. En Ulbeswaga. Hij zielt mooi terug. Ja. Ja, dat is de Waaksdom. En het is een scootje dat in Jontje Tredje gebouwd is bij Heike Pieters van der Werf. In Drachten de Oren, snelle scootjebouwer. Maar liefst een lengte van 21 meter en 4 meter 2 breed. Een van de allergrootste scootjes uit de vloot. De oude Zeugen weer vroeger altijd de breedste. Die weer 4 meter 5. Dus hij zit er krek wat onder. En ja, het is ook een scootje weer onder oren. Gerrit Pietersma, je ik nog eens een keer mooi in de IFK's vingen had in 2003. Wat grappig. Ja. En San, de aanmeting, hè, de lengte van zo'n scootje en de breedte. Budget dat je dan maar Huddere Wien beter zielen kennen? Of... Ja, nou, die vindt het is ik maar correct natuurlijk wat voor onderwetterskipper onder zit. Dat is altijd nog het allerbelangrijkste. Maar ja, het is de breedte jouwt meer stabiliteit. Dus ja. Het kind krijgt meer Je hebben. krijgt meer wien als zielen, ja. En als je hem dan voor de rest zo licht mogelijk maakt, dan Ron Sieper, daar had je nog op zielt. Die nou op de Alen zielt. Jelme Bloembergen had je nog skipper op West van 2016. En toen wie het de Ster Dokkum, kwamen ze nog van Dokkum uit. Tja. En nou, vanaf 2000 is het Ulberings Zwaga uit Koeverderieren. En nou hier het de Waaksdom. Ja, prachtige naam trouwens, Waaksdom. Ja. Maar dat zo'n scootje, je kunt dat gewoon altijd maar je eigen naam nemen. Hier een protestvlagen. Dat zulde denk ik bij Gele Tadema wezen, want Typhoon, ja, dat is Gele Tadema. Typhoon, dat ze krijgt de, waar zie je er, Gongers uit Deunteren, dat wie de KL die er zat. Ja, de Emanuel. De Emanuel, ja, we zeggen altijd KL, maar dat... En waar staat de KL voor? Ja, Ja. dat is dat de kijkersvraag. Dat is de kijkersvraag. Wist je het dan? Ja, dat is Kupers Lemmer. Nou hij is toch Fred. Ja, door vregens mij wist je het dan. Ja. Nou, dat is makkelijk op te zieken. Dat is de eigenaar die destijds het scootje kocht had hem ruilt. Maar Ja. Jenna was het scootje. Ja, maar doe kies gewoon als hij takken hier wil ik de Waaksdom weer verhoren in. Ja. Jettings dienen ze dat nooit, want dat bracht ongeluk. Oh, Zeiden is dat ze zo? dan altijd. Oh, Ja, ja. ja. Maar het gebeurt nou al zo volle. Dus, En het brengt Ulbeswaga geen ongeluk, Nee, Joet. Want let we zeker het weer net. zo gaan, want hij gaat alweer. Ja, ze sjuggen even achterom. Majesteus, zei je Ja, dat. ze moeten de verre kijken er haast voorbij Ja. gaan. Want Waar is de rest? Hij had het spul goed onder praat, zeiden Ja. ze dan. hij shut ze nog wel. Ja. Het is net zo dat het nou helemaal Nee, even makkelijk is. Want Jaap Hofstee. ja, die komt ik aardig vooruit, ja. En we zeggen dat zeker, maar Walter de Vries in gevecht is. En dat is dan weer in het voordeel van Jaap Hofstee. Ja. Uit de 10e. En uit die hoeken komen net zo volle scootjes. Als we naar zeggen, Jeroen de Marn in de Zuidwesthoek en heel soort Ja. scootjes. Hoeveel van die loslissende scootjes hebben we nog? Hoeveel kinderen nog bij? Ja, hoeveel keer er nog bij? Ja, we zeggen nou al dat er al een heel soort gebeurt, boeten de vloot om. Ja, ja dat is... er zit nog geen stop op. Ik bedoel, dat is wel eens een tijdje sprake van West. Wil ze nou even naar de Waakstom Sjurre, die Ja. heel mooi om de tonnen gaat. En ja, als er dan te volle komen, dan zullen er toch een selectiewedstrijden komen. Ja. Want ja, dit is ik al haast onder limiet. Wil ik toch het idee dat het Zwarte Wievel aardig hut rint en ik wil wat dichterbij komt. Ja, ze hebben
toch onder praten. Ze door twee wedstrijden zakten ze echt heel laag. Dat is wel spietig, want ze had ontnoten altijd goede starts aan. Altijd bij de eerste fjouwer om de boppetonnen. En daarachter Sikke Heerskop en Walter de Vries. En bleef mooi oranje. De sjoggen Sikke volle meer in en weer gaan met het scootje. Ja. En dan is het met de tuiteling steeds maar. Ja, nou, Wat zei ze al? Ja, tuiteling heet het dan. Hè. Dat is een Dat raar is Nederlands voor mij woord. een nijwoord. Ik weet net wat dat in het Fries is. Maar... Tutelie? Ja, nou, tuiteling. Stootwiel voorop voor alle rommelvaringjes binnen. Dat is ook een beetje... Maar een keurige raceontnota van Jaap Hofstee. Ja. En nou, dat even een automatisch in die Jaap Hofstee. Die had aardig mooi rug ontwikkeld. Alleen maar snelheid. Het shirt dat alle snelheid omzetten wordt nu voorend daar. Ja, En net naar de zijkant. Nee, oké, want Alle druk. meestal onderkant en dat hij zelf weet hoe schever die giet, Ja. hoe je denkt dat het, nou, dan giet het hut. Maar Ja, dat is helemaal net zo. Dat is net zo, nee. Je hebt een ideale kant op het scootje. Hij met een liets beetje helling en dan gaat er maar het snelste gedeelte van het scootje terug Ja. het water in. Maar als hij zo heel door scheef Helemaal lijkt, scheef, want net. dan moet hij weer oranje komen, dan moet de scoorten wel los. Nee, dat kost alleen maar meters. Ja, ik ben eigenlijk wel benieuwd dat hij nou echt wat dichterbij komt bij Ulbeswaga. Alhoewel het beeld, nou wij hebben nou heel dol zwart beeld trouwens. Ja, daar is het weer. Ja, nou denk je weer van nee, maar ik dacht ik wel dat hij wat dichterbij kwam, ja. En dan even zien hoe het met Walter de Vries en Sikke Heerskrop komt. Nou, Daar zit nog wel een gatje tussen. en voordat we dat weten, geven we even naar Afkeboven op het Tjoekemaar. Ja, want dat gat tussen Ulbeswaga en het Zwarte Wiervuur de 10, dat wordt net lietser. Ik zou eerder zeggen dat het stadion misschien zelfs nog wel wat meer uitrent. Maar het wordt zeker net lietser hoe goed het Zwarte Wiervuur op koers leidt. En ik moet ook wel zeggen dat ik Walter de Vries echt heel goed bezig vind hier. Eigenlijk de hele competitie al die 3 wedstrijden dat er heel lekker mij daar in die eerste top wil. Ja, en dan Sikke, die zit erbij op het derde plak. En dan is het hierachter weer even afwachten. Zo kun je maar zien dat het op televisiebeeld soms hier ik even verrieveld. En op dit stuit moeten wij de meeste dus even vertellen dat we niks joggen. Ja, nou wel weer. De technicus is ook leer. Ja, dankjewel Chris. Wij hebben weer steady beeld. En daardoor hebben wij even mist hoe het daarachter nou giet. Ja, want Walter de Vries, het mooie vierde en zande plakje. Ja, staat hij er nog heel mooi bij in het klassementje. En dat geldt ik nog voor Jeroen de Vos. Dan zit hij er wel wat verder achter. Ja, onder mijn plak size kan alles nog in het algemeen klassement. Hè. Tussen Fjouwer en 12 punten zit net zo'n volle verschil. Wel als het al wat bij elkaar eindigt zelfs. Dan blijft het zo. Dan kom je net het dichterbij. De Grietje Obers, die maakt weer een gatje ziekje. Ken die voor de Woeste Oornedel. Dat liep het te kennen. Vlak achter Gerrit Huismandel. En daar zullen we Tom Brundel ik weer onkom. Toch weer een peer op schoot. Ja, nou, we hebben dat weer de daar heb heeg weer het ik had ik de hele tijd in de achterhoede hongen. En toen weer het op het in het laatste rak eindigde de ton nog eens vierde. Dus ja, wat ken hij het nog?
duidelijk toch een paar missers maken. Want in onder snelheid van het skippen loopt het net zo te zien. En helemaal achterom Florian Zwart. Florian Zwart. Maar de Lonneke komt er ik nog, Oh ja, die zitten. En de... nog maar bij. Maar het is prachtig zielwaar. Het is vol tuig. Sommigen een beetje een liets broekreefje erin. Een broekreefje, dat is even een heel liet strookje dat ze dan even oprollen onder de kant van het grutzeil. Qua kantenmeters maakt het haast niet uit, maar het profiel maar we sjog even uit de halen. Wat doet die? Ken die erbij tussen? Hij doet het in elk geval. En dan komt hij toch, ik vond wel wat verder voort, hè? Of Ja. die slice krijgt op een halfde plak. Oeh, Tom Brundel moet helemaal opsturen. Ja, om een wienvlaagje, hè, want net om Net de vanwege halen. de halen. Nee. Nee. Die krijgt er toch een aardige flappen wien. Want zie maar, daar is het god aardig grut tussen. En we praten hier over de achterhoede. En de Lonneke toch weer van zijn laatste plakje, hoor. Ja. Die is De stworkenwikseling. toch, ja. En wel een heel groot gat tussen de eerste en de laatste. Hier de eerste. En daarvoor nog weer Ulbeswaga. En dan ben ik benijd hoe lang ze terugkeren, want zielen meestal een 90 minuten. Maar de orenwedstrijden zeggen we dat ze het wat kwarter wie Ja. elke keer met de wind omstandigheden. Ik word zwidder. De Uterstriet. Maar we hinten krijgen hoeveel scootjes kinderen maaid waren. Want er zit nou in deze grote A 16 scootjes. Ja. Ja, hoeveel romte is er? Ja, Zou in het principe- 18 wezen kunnen? Ja, ja. Dat zou ik net weten. Ik denk net dat ze daarom beginnen. Dat er meer in een klasse matten. Dan is het lood wat ik jet had, dat er dan eerder selectiewedstrijden komen voor de tijd. Waar je gewoon om mij dan kennen, dan moet je klassificeren. En ja, er zijn natuurlijk wel een aantal scootjes wat je eindelijk redelijk recreatief, wat moeilijk woord, recreatief maaizielen. We zeggen het van de morgen in die lietse klasse. Koos van Drunen, ja, die had natuurlijk net het snelste scootje, absoluut net, nog helemaal origineel. Maar die kiest er gewoon voor hem als laatste te starten. Ja. Ja, dat goed natuurlijk wachten net. gewoon de rest Wacht aan het de en dan rest komt hij aan en dan erachteraan. gaan we erachteraan. Ja, Maar dat is toch net de essentie van wedstrijdzielen. Nee. Maar ja, aan de andere kant is dat wel IFKS. En En wat doet zij? ja, ze zijn net tevreden. Ik denk dat het bij Jester maar aan boord is. Want daar wordt denk ik straks een fok wisselen. Ze zijn hem al ontkleermaatje om hem los te maken. Ja, en de orenklasse al is 16, maar de Lietse A die had van hier voor het eerst 18. Oh ja, ben ik wat Lietsers, pas ik wat meer in, hè. Dus, Ja. Maar dat is wel even de vraag wat Bob bij de IFK zegt. Zij, aan de andere kant gaat zij altijd van, ja, we binnen een IFK club en we zo vol mogelijk faciliteren. Ja, en, het zit net voor niks hier op een nee. Friese kampioenschap, hè? Maar het bleef ik hier natuurlijk, hè. Ik als die klassificeren kerst. Ik bedoel, Ja, wist. Maar er komt er nog wel een hele organisatie bij. ja, nou, er zijn natuurlijk wel wat voorwedstrijden. Hè. Zo hebben we de Ja, dan moet je op basis daarvan slag dwalen, op de omheen, uitslagen daarvan. Ja, zeker. Nou, het lijkt het me nog wel een keuze. Ik weet ook net hoe het zit met het aanbod van... Ja, het is in feite, het is juist alle sporten haast krimpen. Hè? Dat de jongeren meer achter de spelcomputer zit dan werkelijk ons sport maar dwan willen. Maar met scootjes zien
Ja, juist alle jonge ploegen naar voren te komen. Die gewoon, en het is ik net even zinnekuren om een scootje op te knappen. Het kost 10.000 euro's. Ja. Dus het is samen op een ton. Ja, dat En dan wit zijn jonge ploegen, jonge mensen, alle heel bij elkaar te gaan, materialen, eigen tijd erin te stekken. En dan komen er heel tijd maar meer nijen bij. Dus ja, ben ik nog wel een paar aantal goede scootjes die gewoon op stuit net mooi doen. En die maar de wedstrijd mooi van kennen. Die zou ik maar de goeie mooi Maar kennen. ja, hoe heet het schip ik weer? De vroeger van alle zwerver die in Mantgem leidt, van Lolleskakel. Je hebt iets west, ja, die vaart nou net mooi. Dus er ben best de poep van Vonger Talsma. Die vliet niet gestapt is. Ja, Ja. dat ben gewoon Die lezen nou aan de top kant. A-klasse scootjes die gewoon net mooi doen. Dus ja, ik zou nog een paar mooi van. Ja, en zeker Biekelijk zijn Jilles Banstra. Ik hartstikke jongen. En het valt ik op dat je een heel soort jonge bemanningsleden Ja. zag. En wat mij opvalt, een heel soort vrouwlie. Ja, dat is die Dat is- kerst natuurlijk ja. wel wat meer. En zullen we dat bij de SK's ik wel wat meer Ja, met maar wel pijlen stikken en minder. alles en al wat. Maar hier, hier zit toch Ja. meer vrouwelijk bij. En hier dat Zwarte Wief, Sikke Heerskop en Walter de Vries. Zit er nog- Gebroederlijk achter elkaar. Ja. Maar die zit nog heel dicht bij elkaar. En hier het hele veld. Het lijkt het wel dat het wat minder waait. Ja. Ja, het lijkt het wel wat rustiger te worden. En vandaar misschien ik risselwaasjes bij sommige scootjes om een vak te wisselen. En dan nog even de vierde boppenboei. Als eerste kwam daar omheen Ulbeswaga. Jaap Hofstee als tweede. Tredde Sikke Heerskop. Vierde Walter de Vries. Vrouwtje Ozenga vijfde. Zegde Jeroen de Vos. Zonde Klaas Couperus. Achtste Gerrit Huisman. Negende Arjen de Jong. En tiende Wietse Heerskop. Of de Ron Sieperda. Tom Brundel als tolfde. Tredjende Gele Tadema. Jilles Banstra als vijftiende Marijn Olsthoorn en Florian Zwart. Die sluiten de vloot bij de vorige boppenboei. De vierde. En ik zie nog, hield dit geen beweging van... Op het Finiskip. finiskip. Nee. Nee. En de referee die had het nevens mij restig. Nou, weer een orennamen. Referee, skiers terug, skiers de terug. umpire. Umpire referee, ja. De jonge Jasper in het kruisrak. En dan de koprenners. Die komen nou Jaap Hofstee op het tweede. En Ulbeswaga zit daar nog weer voor. De tienje. Vroeger deden ze mooi aan combine races. Hier nog nooit zield. En ja, die combine races, dat ben die grote graan happers in. Die Ja. dan gewoon, en dat is gewoon in je man op dat ding. En Gijsjan, dat is meer techniek. Maar hier komt wel wat meer bij, maar dat gaan ze trottiëren heen prima onder de knibbel kregen. Eerst starten in de Lietse klasse. Toen later een Periolien dit scootje opbouwt. Heel bijzonder scootje. Qua vorm. Maar ja, dus els niet kunt leren. Je hoeft net voorouders te hebben die Nee. op een scootje binnen. Zij komen dus uit 10 jaar. Dat is ik net een vrouw van wetter. Nee, Dus nou ja, in elk geval geen grutwetter. nee, En Polderhoofdkanaal. Nou, die had nog maar krek waar die hebt Die is gooit. er maar kret. Waar weet wat het opsmiet. Ja. Ja, Maar dat- in de sletten bij de 10, ja. Nee, dat ben alleen nog wat meer veen
Scouten dat er daar Ja. vroeger vinden. Al kun kwam je die zo loeken. scootjes daar ik natuurlijk. Hè? Ja. Dat laten we dat net vergeten. Misschien is daar nog wel de grutte oorsprong van het scootziel waar komen. Het turf en het veen Ja. aangraving. Maar ja, laten we net historisch worden. Hier is de Ulbeswaga maar de set die er gewoon, mooi of zonder turf, verschrikkelijk hut toch in de Een broest. lied snorken Ja. ervoor, dat zeggen we dan. En hier het Zwarte Wief. En wat Afke zei, ze komen net dichterbij. Mooi de melkfabriek van Kastenbregen op de achtergrond. Dat loopt nog een heel eind voort. En dat is dan mooi als je hierheen rieden. Het is zo'n prachtig beeld van de A6. Ja, Oer het wetter. Ja, oer het wetter en dan zie je die scootjes van die orenklassen dan. En dan denk ik wel eens van, oh, wat is dat toch prachtig. En wat denken de mensen die nou uit Holland komen, wat zo'n die nou denken van wat is hier aan de hand, zeg. Stikkenheerschap Walter de Vries. Plakje treien en fjouwer. Ja, Ontnota. en dat is ik al de tweede route achter elkaar dat het zo is. Ja, je liek het, ze liek je al je toch diezelfde slag te kiezen. Ja. Martin Vlasbloem in de gele broek, vroeger scootjeskipper op de verwisseling. Die zit nou bij Ulbeswaga, bij de trim, bij de lieren. Zat toch er nog een heel soort oud-gedienden weer mooi. Oh, wat? Oud-gedienden. Oh, Och, ja, het wat gedienden. oud-gedienden. Nou, Wat gedienden, ja. Dat trimmen, hè. Want ik bij Sietse Brouwer, wie ik met de SKS even aan boord in, die hier echt een hele list bij. Maar al je ja. berekeningen en weet ik het wat. Hoe werkt het dat? Nou, laten we eens maar de vak beginnen. Die is vrij eenvoudig. Tenminste, daar kun je meer de druk op het valk zetten. Hè? Hoe strak je hem hijsen of net. Dat jouwt ietsje meer balling. En de hoek van de overloop, zeg maar, waar de fokker scoort. Wil je nou even sjurren waar die man met blauwe dingen zit. Er zit zo'n railing over het dek heen. Nou, die rail die kun je wat die voren en die achteren doeken. Ja. En dan liet de wien wat meer los of je hoort wat meer vast. Dus dat zijn derde trimmogelijkheden. Maar bij het grutzeil, ja, dan ben er wel 20. De Raban strakker, de piek ietsje van de gaffel, zeg maar waar de gaffel mooi bevestigd is, ietsje heger of leger. De grut scoort strak. En je ziet het onderliek van het grutzeil rent, hè, die balling daar, hè, dat nemen we dan hoe de balling in tuig. Ja. Dan zit er achterop hier op de giek nog een ring. En dan kun je het hele tuig wat men niet achteren loeken, dan wordt het helemaal wat vlakker. Nou, dan zit er voor nog weer een katralsje, helemaal voor bij de mast. Die kennen ze de hals nog wat omsquarren. Dus ja, daar ben duizenden in dingen. En dan als het dan aan het rent, kun je de zwedden nog even het oorzetten. Dus ja, het is, je moet altijd heel goed oppassen dat je net te volle dingen tegelijk verhoort. Nee, Want nee. anders dan weet je net waar het gunstige dan waar komt. Maar dan hij hier echt een boekwerkje Ja. bij hem. Maar al die cijfers Nou ja, en... als je een hele goede race shield had en dan wist van nou, het stond Joert perfect, alles rond goed, we konden hem hier, hij lag heel makkelijk. Het verriert dat het goed is of net, hoe licht de skipper sturen kan. Ja. Als hij goed in de trim zit, dan kan ze hem altijd heel mooi, mooi een pink sturen. Dus dan laat hij dan hoest maar een lietstikje te Jan, dan reageert dat skip gewoon op het helmhout. En als het net goed in de trim zit, ja, dan mag het je overrotten. Dan mag het maar de beurlijkje in het helmhout om hem op de koers te krijgen. Die stoofworst. Nou, zien we bijvoorbeeld dat ze weer wat voor de wien gaan. Dan wordt die hals daaronder loslitten. Dan zie je al die plooien. Nou, dat Ja. is voor de wien of hele wien is dat net slim. Dus het is net alleen nog de wien. Maar iedere koers had ik weer zijn eigen trim. Nou, heel ingewikkeld verhaal. En daar ben je nooit over uitgeleerd. Nee. Nee. En ik nooit hoe u het praat. Ik nooit over het praat, nee. Ja, natuurlijk verhoren tradiëren ik weer. Dan als het lang bezield, dan is het uitzield, zeggen ze. Ja. Dan kun je heel soort op een beul gaan. Wiels ik wel ik het idee heb trouwens dat Wiels er een zegje Nou. hoor in
Even toch Raast. nemen dat het Ulbeswagen weer die er moet er maar blaast. Maar, Of het Zwarte Wief. ja. Ja. Dat die twee oren wat dichterbij het Zwarte Wief komen. Of zoek dat nou even Ja, verkeerd? maar die ben echt nog net los, hè? Ik denk wel dat ze een gatje hebben, maar er kan nog van alles gebeuren. Wil ze toch wel heel tijd mooi zien draaien dezelfde slag hier. Ja. Want dit kon haast het beeld wezen van een ronde ervoor. Ja. Dan zit er qua baan net zo volle spanning meer in. Nee. Het Zwarte Wief, maar Jaap Hofstee op koers voor de tweede plak om de bovenste tonnen heen en weer. Daarachter Sikke Heerskop die zo'n beroerde start hier. En dat hij een verwoenen van boordrekken is. Voor de wedstrijd. Voor de wedstrijd nog, voor de start. Die hem toch gigantisch goed revancheert. Hier de jonge Jasper en de Grietje Obers in beeld. Zij komen Ulbeswagens in. Nou, hem niks mooi meer te krijgen, die beiden. Nee. Het lieken weer even op te gebeuren. Van de street van Elehuizen. Het weer net Elehuizen, dat weer Heeg. Heeggebied, ja. Weer Heeg. En hier het Zwarte Wief als tweede om de bovenste tonnen. En dat is voor de derde keer deze wedstrijd. En dan zie ik hoe mooi ze om elkaar weer binnen. Hè? Ja. Sikke Heerskap wie hem even voorbij. Maar hier even wat een betere slag maken. Maar nou ze alle wat in diezelfde slag zitten. Ja, daar rennen ze net in. Even de kiek mooi uitdrukken. Dan liep het mij dat de wien het genoeg is dat hij het zichzelf doet. Als het me lichter was, dan doe je dat wel. Maar ja, blijkbaar vinden ze het wel nodig. Hè? Want als het licht is, dan wat hij al die touwen door die scoort. En die had een weerstand. En dan had de wien te minder ook om die kiek uit in een goede stand te zetten. En En hier Sikke Heerskop die het gewoon ik weer als te redden om de bovenste tonnen giet. Hij doet wat lichter, hè? Hij had al een wedstrijden, maar die hudde wien hier die het zwier, zei hij. Joet zal hem wat makkelijker aangaan, denk ik. ja, het is beter sturen. We sjuggen ik meer sturen. Ja, Vrouwtje Oezinga had bezocht onvalt ik hier net dezelfde slag als Joren, maar ja, het helpt niet uit. Nee. De orenslag Wel weer is vijfde. gewoon beter. Wel weer vijfde, maar ik de aansluiting een beetje mis met deze, dit groepje. Ik was stoer, hè, als vrouwelijke skipper. Nou, Hier poeh. zat tussen die molly. ja. Hoe lang zielt zij al? Ik denk dat dit haar, ja, dat mag ik even zeggen, maar haar vijfde ier is. Denk ik zo'n beetje. Zij koer gelijk het eerste ier al kampioen worden toen maken ze een lietsfoutje de laatste dag en toen weer toch het Tom Rundel die kampioen was. Maar ja, dan wacht je natuurlijk nog heel tijd op de eerste vrouwelijke kampioen. Likas, Dat is zo de prachtig eerste mooi weer. vrouwelijke premier. Ja. Willen we een eerste vrouwelijke winnaar bij de IFKS hebben. En waar weet ze toch nog mooi mij, toch? Ja, Je absoluut. weet maar net wat er Nee, nog ja. in dit kampioenschap gebeurt. En daar komt Jeroen de Vos. Ik ben gewoon als zegde. Maar die had de aansluiting wel een beetje mist. Ik zie het er in het begin ik wat dichterbij. En mag nou alweer wat vrezen voor de achterhoede.
Het is de 6e keer trouwens dat vrouwtje Ozinga mooi doet. Nou. Krijg ik in mijn linkerreerke. Dan had ze 4 keer zield, dus dit is de 6e. Ja, nee, de 6e hier dus dat vrouwtje mooi doet. Haar huid siep opvolgen. Die gewoon is in Arskiets hier kampioen waard. Ja. En op het hechtepunt stoppen ze dan. En dan kunnen we zeggen dat het er in de volgwaarder helemaal niet verloren is in vergelijking met de vorige route. Ulbeswagen als eerste, Jaap Hofstee als tweede, Sikke Heerskoppers treden, Walter de Vries als vierde, vrouwtje Ozinga die het wel bezocht, maar gewoon weer als 5e om bovenste tonnen komt. Dan Jeroen de Vos, Klaas Couperus en Gerrit Huisman. En dan krijgen we nou de laatste groep die er omheen gaat. En Jester Mar die is weer naar voren zield. Van de 13e plak in de vorige route nou naar het 10e plak. En hier de Emanuel. In 2000 nog kampioen. Ja, En Tom Brundel. Ai ai. Spietig voor hem. En hier de kop van het DAI-klassement voorlopig. Ulbeswaga. een hele oren koers. Ja, Volle totale weer oren koers. Stuur wordt de kant houden of de mat een loefdueltje Westhaaf tussen het Zwarte Wief. En Want Walter de Vries die nee, mooi zeker heerschap. maar want zeker zeker- heerschap want zelfs, Walter ja. de Vries kan mooi rug uit rustig zijn koers zielen. Ja, Een hele brede gate. het is al de tweede keer dat we een gate varen, of net? Het is alleen nog tot ontnood alleen nog Ja, maar op alleen een nog maar deelbaan. gates. Ja, Ja. op een deelbaan, maar we zeggen. Hè. Maar dit is de gate dan, de van rechts en links. Om nog maar eens een keer u te lezen wat dan een op een deelbaan is. Het is een mooi zelfs kiezen bij welke boei ze omgaan. Maar dit is ik wel een hele brede. Maar we hebben in de vorige klassenstation dat het soms ik nederig weer. Zoals ze van wat verder in de wedstrijd maakt je wat sneller. Ja. Dan is het wat ik. Ja, Ja. en nou, de blauwe vlaggen. Dan is het straks finishen. De Lonneke. En dan is de Lonneke nou om de bovenste ton. En zit, hoe heet het, Hulbeswaga al in de... Die zit al in het onderwinse rek. En die komt nou Wat een straks groot verschil. mat naar deze tonneta om te finishen. En dan is het heel nieuwsgierig hoe dat straks uitpakt. En hier krijg ik al zijn dat Ulbeswaga, Jaap Hofstee, Sikke Heerskop, Walter de Vries, Vrouwtje Ozinga, Jeroen de Vos, Klaas Couperus en Gerrit Huisman er al om heen wien. Dan doe ik nog even de lijsten. Op het negende plak kwam Arjen de Jong eromheen, Gele Tadema op het 10e. Wat krijg ik al zei, die wie van het 13e naar het 10e plak vien. En Wietse Heerskop of de Tom Brundel, de Marijn Oosthoorn. 13e, 14e Florian Zwart, Ron Sieperda, 15e en 16e. We zeggen ze krijgen in de Lonneke. Nog, nou nee, lang net op een rondje, maar wel maar een hele grote achterstand.
En dan, als mijn archief mij net verriert, dan zou dit de eerste oerwinning van Ulbers Wagen worden in de A-klasse van de IFK's. Dus, nou. Dat is een feestje wurg. Dat is een feestje wurg. Hè? Ja. En Dat... zeker als je dit kampioenschap zegt, het is nog maar kwart, het is de tweede wedstrijd. Maar het had hem net mooi zitten. Nee. En hoe lang zit hij in de A-klasse? Dit is in tweede hier. Tweede hier. Ja. En we zien hem al gaan. Midden in het beeld. En dat weet Jilles Banstra die juist zei van de goede B-klasse, de B-klassers, de goeien daarvan, die kennen makkelijk mooi in de A. Het komt heel dichterbij elkaar, ik die A en B-klasse. Ja, dat is het mooie van promoveren, degraderen. Ja, dan degradeer ik altijd 3 scootjes uit deze klasse. En we hadden al eerder zijn, er bij dit hier 6 nijen bij, omdat er 3 ophouden binnen. Dan verdwijnen er dus 6 hele goeien uit de B-klasse. Nou ja, die ben je dus goedjes ophouden, die nou weer opnieuw in de C-klasse begonnen binnen. Nou, daar komen er nog skippen, man. Die, ja, hier ik echt intussen jaren. Kunnen je makkelijk in mij. Makkelijk. Nou ja, we zeggen dat in de B-klasse de sterke Jerke alleen maar eentje schreeuwt. 4 voor het veld uit is, iedere keer. En ik, als hij een minder start heb, weet hij het nog te pakken. Dus ja, dat is ik iemand die ik liek om mijn prijzen bij van kennen. In de C-klasse is het Henk Rechts nou bij de grote pier die al hier eentje schreeuwt. In die beide klassen die hebben alleen nog 1 keer bij ze tweede west, voor de rest al hier in. Nou ja, Harmen Brouwer zit erbij. De Streetber die ben nog skippen die hier al hier thuis jaren. Dus ja, als we alle hier promoveerd binnen en nooit leren meedoen, wordt dit een heel, dat wordt ons altijd maar een sterkere klasse. Ja. En het is eigenlijk no wachtje, Elke. Ja. We kunnen wel hele enthousiaste, grutte verhalen horen. Maar het is eigenlijk gewoon wachtje en wielste hier. Jilles Banstra, joggen. Mooi jonge schipper. Ja. Maar wel vol slijn in het achterveld nou. Ja, je zouden ze bezig dan toch wat ondienen van de klap van Juster. Ja, je weet het net. Nee. Soms wil het gewoon ik net, toch? Hebben wij Nee. ook wel eens. Ja, dan pakt iedere slag min uit. Ja, de spanning ziet we het in het begin. Al hier, daar zet ik net zo volle last van. Ulbeswagen, maar daarachter nog wat wisselingen. Maar nou zielen ze al een tijdje keurig achter elkaar rond. Net hierin. Het is wel Jester maar weer die de onval, daar nou rechts in beeld helemaal kiest. Om toch nog een paar plakjes op te toch scoren. horen. Ja. En daar ben je hartstikke enigste in. Wils wij voor de meesten die dat wat letter in schegel binnen, onderwijs binnen, nooit de finish. Nou, je kent nu jaren dat het al net heel spannend meer wordt. Ja, je moet wel wollen. Ik heb ik wel nog door om een Nou, keer bij het zo'n finish van... Oh, Oh, en wat wordt het? Maar dat hoeven we net het waan, Elke. zit er hier het net in. Het zit er net in. En hier had weer in zwommen. Nou ja, dat kende nog wel even. Ja, Toch weer in even hoe boord in een situatie. Dus zeggen, ik weet net precies bij waar. Ik zeg wel de KL linkt het, maar nevens mij weer dat scootje die erachter weer. nou, je zo'n zezen. Zo het waait het uiteindelijk ik net meer. Maar ja, Een loert verkeerd of wat ik maar.
En hij zit bij de scheidsrechter, Ja. de umpire Ja. en de referee aan boord bij Jos Spijkerman. Ja, daar is dus de drenkeling. Ja, Dus de scheidsrechter is net alleen nog voor de straffen u te Nee. delen, maar red ik meestal. hij helpt Te ik. helpt ik. Ja, als het mat helpt hij ik. Ja. En daar gaat En hier zien we de voorhoede. ja, daar gaat Ulbe. Ulbe onbedriegen op weg naar de finish. Zal ik je het wel stellen? Ja, en dan ben ik benijd hoe bleed ze binnen. Want Ulbe is ook altijd nog wel eens in je van statements. Want hij wier natuurlijk Bos. poer razend op Bos. de... Ja, Bos. Poerlulk. Poerlulk op de uitslagen van de scheidsrechter. Hij vindt dat hij gewoon oneerlijk behandeld is. Maar ja, dit is natuurlijk de... Nou, als je dat vindt, dan is dit de enige manier Ja. om antwoord te gaan. En dan weet hij het ook om te zetten. Ja. Hè? In prestatie en net in frustratie. Had ik dat net mooi zijn? Ja, ik vind dat echt geweldig. De koers wel de song van een squammaster wezen. En die tekens in de zaal, want dit is de zet van Zwaga, neem Ja. ik gewoon aan. Oké. Had ik het ietsje mooi een skipvinger en dan weer het zwarte schaap. Omdat er zeggen, dus statements spreken, daar is hij wel van. Ja. Toen vonden dat er toch de SKS min behandelen weer. En Ja. toen kwam er mooi het scootje, het Het zwarte zwarte schaap. Ja, het past ik wel een beetje bij zien type, hè? Het is een kleurrijke man. Ja. En zonder kleurrijke mensen is het maar een grieze massa, Ja, Ilke. het jet En best goed. je kunt net mijn mens wezen of wel mijn mens wezen. Maar Het jet wel wat bij het scootje zielen. dat ik nog eens een keer. En je het litter zien dat er een hele goede scootjezieler is. Absoluut. Want daar hebben we de Drechtingen links, dat is het finishskip. En daar giet er. En daar de gele tonnen en terug dat gatje bent er terug in. En dan schreeuwt hij zijn eerste die-overwinning in de IFK's op zijn namen. Is zijn tweede hier. En hij had de gongering. Kunnen we naar Afrika of zo? En ik ben benieuwd hoe het er achter op het skip is. En hoe blied dat Ulbeswaga dadelijk is als hij hoe de finish komt in zijn bemanning. Het wordt het net lang meer. Ontspan als skipper zit er achter op het dek rond het helm houden en zal nou elk moment door de finish komen. Ulbeswaga, maar de waakstom. En daar gaat er. Oei. En we sjoggen gejuich aan boord, hè? Maar dat is iemand net. Ierman net. En dat weer Ulbe. En daar zit toch een bepaald venijn. Ja, daar zit even ik ben een lead statementje in. Ja. En, maar de rest weer de bleed mooi Ja, en zij hij is het. natuurlijk. En ook. hij vanzelfs Zelfs ik. Ja, toch echt een geweldige prestatie van Ulbeswaga. Om na 12 van zulke dagen hier gewoon brutaal de overwinning te pakken. Ja, daar in een nou, behoorlijk zwier verwoen aan boord. Ja. Konden ze niks ontwan in een gijp, dus uit de wedstrijd. En daar het protest. En dan nou een eerste plakje. Keurig. Dan ben je er weer bij, zezen we. Ja. Zwarte Wief. Ik het spul onder praat. Die komen je straks als het waar door de streek. Dat kan haast net meer missen. Nee, daar kan ik zeker heerskop niet meer ontwaan. Dit trouwens ik weer geweldig zielt het. Van uit de achterijn, man van boord hellen, verwoenen. En dochs
naar dat tredde plak zielt. En dan moet Walter de Vries nog even oppassen. Want daar is vrouwtje Oorzinga alweer. Ja, En die draait nou ik tactisch de boppen. Maar dan moet ik wel snel wezen, want de jonge Jasper stoomt een beetje op. ja. Ook zal de afstand nog wel een aantal skipslengtes wezen. Maar het zwarte wief die gaat nou richting de finish en die liet dat tweede plak ik net los. Jaap Hofstee. Tolf dient het algemeen klassement, maar hiermee dan zal het toch weer een sprong maaien. Ja, En hier ik Bliedskip aan boord bij Jaap Hofstee. die kunnen we nou officieel noteren. Die hadden het schot voor een klinken. Daarachter, zeker Heerskop. En dan krijgen we straks wat de strijd in de middenmoot. De Wilde Wietse. Hier de strijd tussen Walter de Vries en vrouwtje Oorzinga. Maar ze zitten toch achter. Ja, hij kent er boppen en de voorlezen, dus dat En daar controleert er goed. Sikke Heerskop. En die krijgt actiescot. Hij wordt treden, de Wilde Wietse. En ik denk net dat Walter de Vries het te handen jouwt. Nee, dit is onbekeken zaak. Wel mooi dichtbij elkaar, Ja. maar de Nou. Ilkje, hoe komt de Ja. Ilkje daar nou weer bij? Die maakt ik nou wel een eindje, maar Ja. die krijgt toch een hele mooie vlaag hier richting deze eerste finish stonden. Maar die oren ben er al hard, ja. dus ze maakt er nog een handje. En wilst wij zorgen dat er finished wordt terug Walter de Vries. En daarachter de strijd tussen de jonge Jasper en de Ilkjes. Maar die wordt mijn gemak woen. Zorg ik zo. Terug de jonge Jasper. Schakelen wij naar Andor Faber. Die zit op het wetter. En ik denk dat hij bij een hele blieren Ulbeswaga stiet. Ja, dat zal ik hem vragen. Ulbeswagen, Lokwenske, die elkaar moeten finish. Ik zeg, als geen emotie, wist wel bliert? Ja, gewoon voor hoor. Of vooral oplucht? Nou, ja, hoe moet je het zeggen? Het viel nog steeds eens onrucht, wat ze dienen. We moesten deppen die aan. En wij komen een hele grote sielers in. Onder het verhaal die maar de skip. En die paar uur zeggen, oh ja, en die zeggen van ja, dit slaat helemaal nergens op. En dat is een heel raar gevoel. Ik kan het onrecht net snappen. Dat snap ik net. We zien voor het hier, toen had Jos, die had dus een protest doen. En toen moet er even zien hoe het uitpakt. Terwijl het er helemaal niet in protesteerde. En nou staan er in de pers dat er in protesteert. Voordat hij protesteerde, maar nou, hij doet me wat. Hij protesteert er gewoon maar wat op los. En hij beïnvloedt een heel kampioenschap. En het succes is, het kost een berg geld. Je hebt volksskippen, je hebt meesten, je moet eten, je moet drinken, je moet de skippen hebben. En wij hebben net zo van de heel, want wij kennen net naar je spul. Keepje, wij zien maar ja, daar rot zo in natuurlijk. En dan is het de bedoeling dat je er dan niet wat van krijgt. En zeker als je zou behandelen wordt door een protestcommissie. Ik vind bij de Godsgratie jou. Er is ik net een mens die ik getroffen heb, die het snapt. Wat er gebeurd is. Helemaal niks. Ik ben gewoon twee volvarende skippen.
En dan krijg je punten, maar dat kan ik ook wel verschillen. Het slaat helemaal nergens op en dan is het extra dat je een wedstrijd zou winnen. Ja, daar is die situatie van Manje op de Hegemermaar, mijn vrouwtje Oorzik en Manje. Dat zit dus zo heeg dat nou dit gevoel van die overwinning oestiert. Je bent hier een keer ruitje eruit omdat je gewonnen hebt. En dat is zo'n punt. En dan krijg je een protest. Compleet volledig onterecht, dus ik zand je punt. En nou win je een wedstrijd. Nou, ik ben traag. Maar we staan nog steeds onderaan, hoor. Dus dat is, ik vind het enorm onterecht. En ik weet net waarom, maar ik moet die Jos Pieker wel wat binnen hebben. Want wat ik ben met schippers, hij ik. En ik wil er helemaal tureluurs van al die kutroentjes. Is het idee dat je hem zocht wordt? Ja, 150% zeker. Ja, ja, echt. Er is een protest, is er. En wij worden geëxecuteerd door de jury. En hij blijft er zitten. Dat kan net. Dat is gods onmogelijk. Hij is de man die protesteert en hij er als eerste uit te rennen. En de 3e keer ben we geëxecuteerd. En de 3e keer ben we uit de protestcommissie geweest. En de protestcommissie die jou te tuinen houdt, de krant, die zei, ja dat is inderdaad zo, dat klopt, maar wij hier naartoe horen dingen. Dat kan ik net controleren. Ik sta erbij van Joker. En toen ik erheen roen, ik die erdoor heb, toen ik gauw heb, ik zou erheen. Nou maar gerustje aan te komen. Dus het klopt net. Ronduit zeg ik dat het net klopt. Nee. Laten we toch nog even naar Joert zijn. Ik snap, dat is hartstikke leuk. Alleen, ja, Woest. Ja, woest. Ja, nee. Alleen, je kiest er wat om verhoren. Helemaal net de reden. Dat heeft ze nog juist bekonkelen machinaal. Dat je er absoluut niks met aan kan. Het slaat helemaal nergens op. Ik ga zelfs bij Joris Skippers langs en dan probeer ik machinaal te protesteren in deze protestcommissie dat dit net kan. Dat flikken we, dat doen we echt. Want dit is echt compleet volledig onterecht. En daar blijf ik bij. Maar dus de best, ik wil wist dat die zoontje punten, dat protest, daar is niks meer voor. Nee, wij kennen niks meer voor. Nee. Ik ken er niks aan voor. Dat vind ik bollen. En dan, het is ik net. Ik denk dat ze er zelf ook een beetje spijt van hebben. Ja. Nou, laten we fleurig afsluiten, want ik kan me je wel voorstellen dat het door deze overwinning wel opgelucht is. Nou, Als het juist maar het gemak, hoe je meer naar die overwinning gaat zien. nou, gemaakt. Je moet er wel weten wat je doet. Het is, op een gegeven moment gingen we die even nog een inhoudelijke wedstrijd in te gaan. Toen zeker die Roen Hudder dus. En dat zeg ik wel. En toen draaide ik dat onder de ton. Ik doe deze tonnen net aan. Deze bovenvinkse tonnen doe ik net aan. En dat draaide ik op. Ik zei, moest direct nog opletten. Ik zei, zeker die is verschrikkelijk hier, die draait ik. Ik zei, dan doe een slagje heel erbij. En die hem boven de teugel lezen en dan kan er de tonnen net aan. En dan komt er maar die stuurbootskip, dan komt er die probleem. Dat is precies wat ik zei. Want hij trapte er gewoon in, maar hier breken. En toen ik op stuurboot leid, toen zei ik, ze moest patiënt. Ik zei, mooi boven hem. Ik zei, dan moest je eens opletten. Ik zei, nou ziel te terug. Ik zei, nou moet het direct slaan, wordt er verdedigen. En ik zei, nou, er zit waar een plakje kwijt. Nou, dat gebeurde precies wat ik het zei. Ja, nou dat doet je goed dan toch? Had je er zitten, sure dat je tactische plan had je dat in de hol hebben dat dat uitkomt. Ja, natuurlijk. Dat is wel leuk dat die en daarin trappen natuurlijk. Ik ging hem verstandiger verwachten. En Baint ik. Baint dat is een grote mannenboord, maar ik ging hem even niet slimmer achter. Ja, even een tikje aan Sikkie Heerskop. Nou ja, goed, we hebben het correct door. Het klassement is in principe wij. Vind dit dan de zaken dat je het geluk uit hebt deze week? Ja, het is wel mooi en het is natuurlijk niet mooi voor die jongen die het vermoeden is. Ja, dat doe wat ik van. Is het nog steeds onbewezen van mij? Ja, hij van morgen ieder zelf het idee dat het net minder wordt. Maar we kregen juist het bericht dat er het zicht weer raakt een beetje. En dat het natuurlijk net een best ding. Maar van morgen ieder het idee dat het nou dat het wat opkrijgt. Maar ja, dat wil je ook wachten. Had ze het nodig. Lokwezenke, maar dit is mooi op win. Ja, dank je. Zet er mooi, hè? Ik probeer. Ja, wat een interview. Maar Ulbe Zwaga, wat een vet vol emoties. Die man die het hem zo achterstelt, viel er of opjagen. Zo liep het wel, Ilke. Ja, nou ja, dat liep het net alleen zo. Dat is zo. Tenminste, zo Ja, shirt hij het. hij viel hem hij opjagen. viel hem echt benadeeld, ja. Ja. En dat kan ik verder ik net een oordeel. Wij zijn direct net oorlog bij geweest natuurlijk. Dan is het ook moeilijk. De enige dat we steeds kennen dat je wel nou ja, we hadden al vaker zo'n internationale jury zit. Ik, de jury zelfs en Jos Spijkerman en ik, ja. En
ja, die neem ik aan dat hij redelijk onpartijdig handelt. Alleen ja, ik kan me ook voorstellen dat er dan wat foutjes maken worden. En hij had een naam, hè, Ulbeswaga. Ja, weet ik net. Ik bedoel, het is moeilijke man. voor deze mensen denk ik net. Maar Maar dat weet hij zelf. Dat gevoel heeft hij. Nou ja, dat is duidelijk. Ja, dat Ja. is duidelijk. Wij kinderen ik net een oordeel over. Nee. Wij zitten net in die protestkamp. Wij weten net hoe het al je werken het. Maar Ulbeswagen het in alle gevallen zijn verhaal dienen. Maar wat ik nou het allermooiste vind in dat interview is dat op het moment dat er het oer het ziel krijgt en hoe de tactische zaken en dat hij dan zeker heerskop even te pakken neemt, steeds maar op sportieve wijze, dat die eertjes weer gigantisch beginnen te twinkelen en daaruit zorg je de grutte leefde voor dat ziel. Ja, hij is natuurlijk altijd gek op dit spultje en vooral met dit soort skippen. En dat kende natuurlijk hartstikke goed. Dus dat zullen ik nou wel zien litten. Ik bedoel, hij zielt ik vaak wel wat op het randje, maar dat moet je als je eens een keer kampioen worden willen, maar je op het randje zielen. Het is wedstrijd Het is wedstrijd. Persoonlijk denk ik dat is beter als dat je al van tevoren achterin starten. Nou ja, ik bedoel, dat is een domme vraag. Dus dat denk je het net om. Maar god, ik zei al, want het is juist ik als er dan even een skip voorbij komt en die feliciteren me even en get die lights ik alweer op het gezicht. Dus het is natuurlijk ik even een beetje het is toch, het bradskip even goed oorbrengen willen. Natuurlijk, hij viel die woede. Dus, maar ja, ik denk net dat het en het in die zin natuurlijk twee heftige dagen aan. Als dat bemanningslid werd er toe had. Ja. Het liep in eerste instantie dat te vallen. Ja. Maar uiteindelijk die blikken dat die jongen weer naar het ziekenhuis moest. Omdat er zijn zicht kwijt wie. En, dan zullen we even naar de einduitslagen. Einduitslagen. Zullen we maar gewoon van de IN beginnen? Ja. Ulbeswaga, die wint je de inhaalwedstrijd op Sjoekemar. Jaap Hofstee, maar het Zwarte Wief, wordt tweede Sikkerheerskop. Die wordt treden. Verder Walter de Vries, Vrouwtje Ozinga vijfde, Jeroen de Vos zegde, Sander wordt Klaaske Peres, achtste Gele Tadema, Jochen Gerrit Huisman. Hij moest eerst nog een rondje draaien, maar is toch weer wat opschoot naar voren. Tiende Tony Brundel. En dan heeft ook de lijsten, die heb ik dan weer even net. Ja, dan is op het 11e plakje toch nog eindigt Florian Zwart. Die het heel lang achter ons hield. Is toch wat niet voor te gaan. Wietse Heerskop is 12e worden. Op het tredje in de plak Marijn Olshoorn, 14 Arjen de Jong, 15 Ron Sieperda en 16 Jilles Banstra. En daarmee zijn wij aan de eind van deze wedstrijd. De inhaalwedstrijd op Tjoekemar bij Ichtenerbregen. Morgen zullen we weer dan weer vast met orenomstandigheden. En waar weet ik een orenwinnaar. Voor nu een hele mooie middag en junta weesken. Ik namens Elke Dijkstra. Doeg.